De Sint-Clementstjerke in Nes op het Ameland is van de Montbetiet volslijn uitbaand. Het vuur sloeg hut om hem heen. Alleen nog de moorden steen nog oranje. De pastorie en een bijgebouw binnen wel bewaren bleun. De Sint-Clementstjerke is een rijksmonument. De oorzaak van de brand is nog net bekend. Dit is het mes dat mogelijk broekt is bij de moord op Marijke Heiltjes in Jesterwoude. Het Iepenbeer ministerie wil dat net bevestigen, maar toont het mes om meer aanwijzingen te krijgen om de moordzaak op te lossen. Er wordt zocht naar nieuw bewijs en nieuwe verdachten. Aurone Wieke is een verdachte vrijlitten. De zaak komt toen ik in het programma Opsporing Verzocht. De ondernemingsreer van de Marwei in Ljouwert maakt het hem zwargen over het voortbestaan van de veenzenis. Op het lijstje van locaties die dicht matten vanwege bezuinigings stier de Marwei eerst net, maar er zijn nou zwargen dat het doch zo is. De veenzenissen in het noorden, Ljouwert, Veenhuizen, Hogeveen en Ter Apel, matten meer skippelijk optreden in Den Haag. Morgen wordt er weer praten over acties. Skiermonzeer wil af van de verwilderde kotten op het eiland. Er zijn zo'n 60 die het oerlijst en skeerjouwen in de natuurgebieden. De vogelwacht, natuurmonumenten, de jagers en de boeren hebben een plan maken. De kotten worden vangen, huiskotten worden in het dorp vrijlitten, de wilde kotten krijgen een nekskot. Joen en vannacht buien met rein of wierte snieën. Het is om het vriespunt hinnen. Kans op gladens. Morgen een protte zinnen, maar enkele rein en wierte snieën buien. Het wordt 4 graden.